Ik ben opgegroeid op een boerderij in Wenum-Wiesel. En dat is eigenlijk een heel klein gehucht midden in de natuur. Met een paar huizen in de buurt van Apeldoorn. En er was toch heel erg in de buurt, namelijk een paar minuten fietsen van ons vandaan, een mevrouw die gaf blokfluitles. Maar zij zei, ja, je kan beter viool gaan spelen. Ik ging 1 keer per week met mijn viool op mijn rug naar vioolles in Vaassen. De vioolleraar die ik daar had, dat was Fred Robert. Dat is de vader van Allard Robert. Nou, ik ben eigenlijk op een hele jonge leeftijd naar Den Haag gekomen, waar we nu ook zijn, om te studeren. En je had daar een muziekhaven. Ik wist eigenlijk al vrij jong dat ik hornist wilde worden. En dan rol je van de HAVO gewoon eigenlijk naar de vakopleiding. En daar word je eigenlijk gewoon klaargestoomd voor het klassieke muziekleven. Hè? Zoals, dan word je of docent, of je komt in een orkest, of je gaat lesgeven, of een combinatie van die dingen. Sommige mensen worden zelfs solist. En in die tijd dat ik op het conservatorium zat, begon eigenlijk net ook een beetje die musicalwereld op te komen. Zo eind jaren 80 in Nederland. Van de Ende met zijn grote musicals kwam. En dus daar was dan ook werk. En ik kwam eigenlijk vrij snel tijdens mijn studie al in die orkestbak terecht. Allard Robert ben ik eigenlijk vanaf toen de rest van mijn leven steeds tegengekomen in de muziekwereld. Want via de familie Robert ben ik in contact gekomen met hele goede viooldocenten, met een jeugdorkest, met een muziekkamp. En zo ben ik naar het conservatorium gegaan en doe ik eigenlijk niets anders meer dan viool spelen. Nu dus ook bij de Analogues, wat heel erg leuk is. Ik kom eigenlijk uit een strijkersfamilie, dus dat ik een blazer ben geworden, dat was niet voorzien, denk ik. Maar mijn vader speelde viool, gaf ook vioolles. En zus speelde viool, broer cello. Dus ik heb ook wel een tijdje vioolles gehad als kind, maar dat was geen liefde, zeg maar. Ik heb natuurlijk op het conservatorium echt een hele klassieke opleiding gehad. En heb ik 10 jaar lang in symfonieorkesten gespeeld. Ik was remplaçant onder andere in het Concertgebouworkest en in het Rotterdamse Philharmonisch Orkest en in het Residentieorkest. En ik heb 7 jaar in Sinfonietta Amsterdam gespeeld, dat is een strijkorkest. En daarnaast heb ik eigenlijk alles aangepakt wat er te doen was. En een trompet ging mijn ouders gewoon te ver, dat vonden ze gewoon echt te lelijk. En dus ik kwam uit school en lag een hoorn op mijn bed. Ik ben ook meteen in aanraking gekomen met jongens die hele andere dingen wilden doen. En er was bijvoorbeeld ook een opleiding tot sound engineer. Eigenlijk dus die mensen zaten de hele dag in de studio. Ik was eigenlijk ook al heel jong in de Beatles geïnteresseerd. Eigenlijk vanaf mijn jaar of 10 eigenlijk. En zij deden eigenlijk in die studio wat ik... dat was een beetje magisch voor mij. Maakten ze liedjes en zo. Dus ik hing daar heel veel rond bij die gasten. En toen dacht ik wel al van... alleen dat hoorspelen is misschien niet genoeg voor mij. Misschien moet daar iets bij. Maar dat was toch een beetje... Het beet elkaar wel een beetje, zeg maar. En op een gegeven moment werd het combineren van de klassieke orkesten... en alle andere dingen die ik deed... dat was ook voor Nederlandse artiesten spelen... en dat was ook achtergrondmuziek spelen. Dat was kindervoorstellingen maken. Het werd eigenlijk te veel. Dus toen heb ik alle orkestwerk afgezegd... en meer gaan focussen op de kleine ensembles. En eigenlijk van lieverlee, door al die verschillende dingen... is er een soort een gezelschap ontstaan van collega's... met wie ik al die dingen doe. En dat is eigenlijk het Dutch String Collective geworden. En het Dutch String Collective... kunnen we eigenlijk terugbrengen tot... Het begin was 25 jaar geleden... toen we voor het eerst filmmuziek opnamen voor Fons Markies. En die heeft toen ons al Dutch String Collective genoemd... voor de credits van de film. Flantus is eigenlijk de blazerssectie van de Analogues. En we zijn eigenlijk een clubje geworden tijdens de tour...
We kenden elkaar natuurlijk al voordat we bij de Analog zaten. Eigenlijk vanuit de orkestbak. Ik heb met alle drie in verschillende musicalproducties gespeeld. We hebben nooit, geloof ik, tegelijkertijd in één productie gezeten. Maar we kenden elkaar allemaal al wel. Ook van het conservatorium wel. Maar omdat we bij de Analogs natuurlijk niet de hele tijd nodig zijn en veel in de kleedkamer zaten. En bij het ene programma ben je iets meer nodig dan bij het andere programma. Hadden we gewoon wat tijd over zo tussen het eten en de show. Dat we eigenlijk met elkaar zijn gaan spelen. En, De strijkers met wie ik bij de Analogs zit, dat zijn ook de strijkers van het Dutch String Collective. En als we in de studio zitten voor de Analogs, dan breiden we ook de strijkers uit met strijkers van Dutch String Collective. En dat zijn, het is eigenlijk een club muzikanten die veel van dit soort dingen doen. Dus we vinden elkaar ook. Ik zit bijvoorbeeld ook veel muziek op te nemen voor een van de strijkers, bijvoorbeeld Vera van der Bie. Die vraagt mij voor haar producties en ik vraag haar voor onze producties. Dus het is een scene van muzici die dit kunnen en die dit doen en die dit soort freelance bestaan leiden. Het balletje is echt een beetje gaan rollen toen Ruud Bos op een gegeven moment, de componist Ruud Bos, op een gegeven moment een foto van ons zag. Hij kende ons, denk ik, allemaal al wel van andere projecten. En hij herkende ons en hij zei, dat is een leuk clubje, daar wil ik wel voor schrijven. Waarop wij natuurlijk reageerden van, nou, kom maar op. En hij voegde de daad bij het woord en stuurde toen in een periode van een aantal maanden steeds een stukje op wat hij speciaal voor ons had gearrangeerd. Heel mooi in zijn handschrift, en zoals dat dan ging. En uiteindelijk is dat geresulteerd in een opname voor een LP. Christophe Maai. Dit is Jean-Pierre Garnetja. Dit ben ik. En dit is Michel Lamers. En dit is Ruud Bos, die de plaat helemaal geschreven en gearrangeerd heeft. En hier dirigeert Ruud ons. Deze platen ontstaan tijdens de tweede tour. Dus de Pepper Tour van de Analogs. En in onze vrije tijd hebben we deze plaat gerepeteerd. En heeft Ruud Bos hem voor ons geschreven. En hebben we hem opgenomen in een kerkje in Delft. Volgens mij door Bico. Die maakte die grap. Omdat wij natuurlijk altijd van bladmuziek spelen. Dus, Better. De Analogs is voor mij puur muziek. En natuurlijk wordt het in een grote show gebracht. Maar het is al iedere keer weer duidelijk, het is de muziek van de Beatles waar het om gaat. En dat is waarom iedereen daar op het podium staat. Het gaat gewoon om de muziek. Om die waanzinnige muziek die Beatles hebben bedacht met z'n vieren, samen met hun producer. En ik weet zeker, dat is waarom ze het doen. Niet vanwege uiterlijkheden, niet omdat er iets moois te zien is. Het gaat echt om de inhoud. En dat vind ik heel erg leuk aan de Analogs. Dat ik dat iedere keer weer merk. Als er te veel buitenkant bij komt, dan merk je dat het afleidt van de muziek. Daar wordt het minder sterk van. En dan gaat men toch weer terug naar, waar gaat het eigenlijk om? Het gaat om dat liedje, weet je wel. Het gaat om hier, die blazers. En wat ik helemaal heel erg leuk vind aan de Analogs is dat er geen concessies zijn voor de uitvoering van die muziek. Dus zoals het bedacht is, wordt het gebracht. En er zitten voor elk klein instrumentje is iemand om dat te spelen op dat moment. En dat geeft je een heel groot gevoel van waardering voor je vak. Nou, ik kwam bij de allereerste probeersel in People's Place. Dat was een soort auditieachtig iets. Bart was er natuurlijk, Fred was er natuurlijk, Bico was daar. Jan was daar, Maus was daar en ik.
En we moesten allemaal een liedje voorbereiden eigenlijk. En ik was eigenlijk uitgenodigd als zanger, toetsenman. En ik denk dat ze bij mij terecht zijn gekomen via mijn cd Showbiz Friends. Waar Bico ook op meespeelt en Leon alles op drumt. Ik kende Bart alleen. En ik ken Bart omdat hij mij een keer belde. Kan je even komen, want ik heb hier een commercial of een jingle of iets. En ik ben naar zijn zolderkamer gekomen en heb daar iets ingespeeld. Dat was ontzettend gezellig. En doeg. En toen op een gegeven moment belde die op en hij zei... ja, we zijn bezig met een Beatles-band. Met liedjes van de Beatles. Kun jij misschien meespelen? En op dat moment was alleen nog Camilla daar ook bij. Die kwam via iemand anders erbij. En Camilla en ik kenden elkaar niet. Maar wij gingen samen de strijkerspartijen spelen in People's Place. De eerste keer. En dat klikte heel goed. We hadden het heel leuk samen. En dat was de eerste keer. Iedereen moest nog heel erg wennen aan hoe alles werkte. En welke microfoons. En hoe dat was. En blazers waren er toen al bij. En later is het uitgebreid tot strijkkwartet. Elk kind dat hoorn speelt krijgt de 4 hoornconcerten van Mozart natuurlijk. Ja, maar die van mij was gespeeld door Alan Civil. En die naam komen we later tegen op Revolver. En hij heeft bovendien ook nog de eer een van de eerste muzici te zijn die überhaupt genoemd wordt. Maar ja, toen ik gebeld werd om auditie te doen voor die Analogs, dan kwamen er wel dingen bij elkaar voor mij. Ik ben echt wel een hele grote Beatles-fan. Dus ik was wel meteen geïnteresseerd. Dus ik had wel iets van, ja, als ze me willen hebben, dan zou het natuurlijk gek zijn. En ik had ook geen idee hoe lang of hoe groot het zou worden. En ja, eerlijk gezegd zochten ze meer iemand als Diederik natuurlijk, die veel meer met toetsen en natuurlijk die geweldige zang. Dus dat is eigenlijk helemaal op zijn plek gekomen. Dus ik ben heel blij dat ik die blazers mocht samenstellen. En toen heb ik daar natuurlijk Jean-Pierre en Michel en Christophe bijgehaald. Ook wetende dat zij meerdere instrumenten konden spelen. Wat natuurlijk cruciaal is voor de analogs. Hè? Want er zijn geen Beatle-liedjes die allemaal dezelfde blazerssectie hebben. In Full on Hill heb je dwarsfluiten nodig. En in Surfer Truffle heb je een saxsectie nodig. En in Sgt. Pepper heb je 4 hoornisten nodig. Dus je hebt dan blazers nodig die bereid zijn om of al een ander instrument kunnen spelen. Wat natuurlijk bij Michel en Christophe gelukkig, die speelden al alle klarinetten, saxen en fluiten. Maar die hebben daarbij ook nog wat koper moeten leren spelen. En Jean-Pierre was gek genoeg om klarinet te gaan spelen voor When I'm 64. En sax voor Opla Di Opla Da. Dus ja, je moet wel mensen vinden die dat kunnen. En die hebben we gelukkig. Ja, sowieso is het eigenlijk altijd Jos teken. Dat is mijn man. En wij zijn al 25 jaar samen, hebben 3 kinderen samen grootgebracht. En vanaf het moment dat de kinderen groot waren en nu ook de deur uit zijn, spelen we alle producties samen. Dat kon vroeger natuurlijk niet, want dan moest er altijd wel iemand thuis zijn. Maar nu doen Jos en ik bijna alles samen. Jos is cellist. Dus cello, viool en zoals volgende week spelen we bij Claudia de Breij en dan spelen wij met z'n tweeën daar. Dan is bij de Analogs is Camilla daar altijd bij, Camilla van der Kooi. En zij zit in het Red Limo String Quartet. Dus zij heeft ook haar eigen kwartet. Dan is er Jacob Ploy, violist. Voor mij het leukste nummer vind ik Eleanor Rigby, omdat het puur strijkers is en zang. En wat ik eigenlijk ook nog kan herinneren van vroeger, behalve ook Golden Slumbers en Here Comes the Sun en She's Leaving Home, waar prachtige strijkerspartijen in zitten, kan ik me herinneren dat ik
dat me dat zo opviel. Ik dacht, oh wauw, dit is gewoon violen, cello's en de Beatles. All the lonely people, where do they all belong? Father Mackenzie, writing the words of a sermon that no one will hear. No one comes near, look at him working, donning his socks in the night when there's nobody there. What does he care? All alone. In Sico hebben we de vorige keer met dubbel strijkkwartet gespeeld. En dubbel strijkkwartet is eigenlijk de bezetting van Eleanor Rigby. Dus dat is officieel geschreven voor 8 strijkers. En met 8 strijkers heb je echt een prima strijkorkest gevoel. You were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment. Christophe doet de Merel in Blackbird. Dat hoef ik gelukkig niet te doen, maar dat doet hij fantastisch. Maar ja, ik moet dan wel bij Opla die een riedeltje komen spelen, waar ik altijd enorm applaus voor krijg. Maar het is een beetje raar om voor 1 riedeltje het podium op te lopen. Maar goed, ja, dat hoort er allemaal bij. Nee, want de arrangementen zijn natuurlijk eigenlijk gewoon de arrangementen zoals ze op de plaat staan. Dus een reconstructie daarvan. Dus het staat al goed op de plaat. Het hoeft alleen na te doen. En het moet wel opgeschreven worden, dat wel. Maar dat doen we zelf, ja. De eerste keer dat wij met de analogs gingen spelen, we hadden geen idee. Niemand had eigenlijk een idee. Natuurlijk hadden Bart en Fred wel een heel goed idee wat zij wilden. Namelijk die muziek die in hun DNA bijna zit, omdat ze ermee opgegroeid zijn, op het podium brengen. En wij kwamen eigenlijk met ons gewoon bagage van, ja, noem het een snabbel. We kwamen gewoon meedoen. We kregen, hier zijn de nootjes. En ga daar maar staan. En hier is je microfoon. En in eerste instantie was het alleen maar veel te hard. Want met een viool kan je eigenlijk niet in heel groot geluidsdruk spelen. Want een viool heeft een kwetsbaar geluid. En als het heel hard is, dan hoor je er letterlijk helemaal niks van. We krijgen de arrangementen zoals Bart ze hoort. Die luistert naar de strijkerspartijen, speelt ze na. En wij maken daar speelbare partijen van. Soms doet Allard dat, soms doe ik het. Als er dingen zijn, en er zijn soms best wel discussies over, dat is wel heel leuk. En de discussies zijn heel vaak tussen Bart en Diederik. Want Diederik hoort het dan net weer anders dan Bart. Ik weet nog heel goed dat ik in de oefenruimte voor het eerst Blue Jay Way hoorde. Dat is zo'n nummer wat je vroeger een beetje oversloeg. En dat ik het opeens helemaal te gek vond. Ik dacht van, jezus, dit lijkt wel de uitvinding van Pink Floyd of zo. Dat werd opeens een soort favoriet nummer. Terwijl dat nooit geweest is. Maar dat komt gewoon omdat je dat live heel anders beleeft. En andersom komt ook voor. Dat nummers die je op de plaat heel indrukwekkend vond, die zijn dan live een beetje van... Ja, dat is heel gek. Je gaat er anders naar luisteren. Dat vind ik het mooie aan die arrangementen en hoe die stukken gemaakt zijn. Als je het speelt, dan voel je, hier zit een muzikus is hier aan het werk, een componist. Die weet wat hij doet en weet wat er mogelijkheid is. En daar zit een diepte, een zwaarte in die echt inhoud heeft. Dat is heel, heel fijn. Het is in zoverre lastig dat als je een Beatle-plaat naspeelt, moet je ook de foutjes naspelen. Of de dingen die net niet lekker opgenomen zijn, die moet je dan ook zo laten klinken. Dat doet Remco natuurlijk gelukkig. Het geluid doet heel veel. Maar wij hebben gewoon de opdracht om zo dicht mogelijk bij het origineel te komen. En dat is een uitdaging op zich. Hoe ik zie hoe de analogs begonnen zijn en dat wij daar van het begin af aan bij waren. En ik sta er bijna kijken naar en het heeft me ongelooflijk verbaasd hoe dat allemaal is gaan lopen. En
hoe waanzinnig mensen daarvan genieten. Dat vind ik ongelooflijk interessant. Maar de uitdaging die de klassieke muziek... En ja, hoe mooi dat is en hoe bijzonder... en hoe diep die put is waar je uit kan putten, zeg maar. Die is eindeloos. Dus dat zal ik nooit loslaten. Ja, we zijn natuurlijk wel met de Strijkers het orkest. Dus we zijn wel een groep. Maar onze rollen kruisen elkaar vaak. Af en toe kwamen we op een gegeven moment achter dat bijvoorbeeld Jacob trombone kon spelen. Nou ja, we hadden op een gegeven moment mensen te weinig. Dus toen komt Jacob bij ons trombone spelen. En Jos kan saxofoon spelen. Dus die speelt op een goed moment. Die speelt geloof ik een Opladie, speelt hij sax mee. En Good Morning speelt hij geloof ik ook sax mee. Dus als iemand van de andere kant, noem ik het maar, bij ons nuttig kan zijn op een goed moment, dan is hij welkom. We zien dat niet als gescheiden werelden. Andersom is het nog nooit voorgekomen trouwens. We zijn nog nooit blazers altviool gaan spelen of zo. Dat is nog niet gebeurd. And in his pocket is a portrait of the queen. He likes to keep inspiring. De Blazers is echt de Blazers en wij zijn de Strijkers. Dat is wel een hele leuke scheiding. Maar samen zijn wij echt wel orkest. En dat merk je wel. We zijn ook... we worden zo gezien, maar we voelen ons ook orkest met elkaar. Penny Lane is in my ears and in my eyes. Het is gewoon leuk om af en toe met z'n vieren wat te doen. En we hebben ook in de coronatijd, in de tijd dat we gewoon niet mochten spelen en niet konden spelen. Maar we waren wel... het was wel toegestaan met 4 mensen bij elkaar te komen op een gegeven moment. Dus we hebben wel een aantal keer wat afgesproken. Jean-Pierre Garnetia, die is onze trompetist eigenlijk. Dus dat is zijn hoofdinstrument. Hetzelfde geldt eigenlijk ook voor Christophe. Dat is ook een multirietblazer. Dus alle fluiten, alle klarinetten, alle saxen. En die speelt ook trompet. Michel Lamers, dat is eigenlijk in de musicalwereld noem je dat een multirietblazer. Dat is iemand die alle fluiten, alle saxen, alle klarinetten speelt. Dus wij zijn een beetje op zoek geweest naar liedjes die leuk zijn om te spelen met blazen, maar die een zijdelingse link hebben met de Beatles. De reden waarom we die ook hebben gearrangeerd voor dit clubje blazers is omdat, wat heel veel mensen niet weten, is dat die komt uit de film Life of Brian, Monty Python. En die film is betaald door George Harrison. Dat is echt een duidelijke Beatles-link met dat liedje. En hij zit ook in de film, maar niet in die scène.